augustus kan je 2 avonden genieten van de Japanse tuin na zonsondergang. Bomen en struiken worden één geheel. Rotsen lijken te vervlakken in de achtergrond. En het water is meer hoorbaar en rustgevender dan ooit. Het zijn eigenlijk Japanse feesten. En omdat we zelf hier 's avonds nogal aan het waren om iets te repareren of iets te doen, hebben we gemerkt hoe mooi dat de tuin wel is. 's Avonds bij de verlichting, hoe feeriek. En vandaar zijn we dus begonnen met hem 's avonds open te doen. Woensdag 8 augustus kan je door een mooi verlichte tuin wandelen. En op zaterdag 18 augustus wordt het Obonfeest gevierd. 18 augustus het Obonfeest, dan wordt er ook gedanst. Er zetten niet alleen kaarsen op het water, maar er wordt ook gedanst. In Japan wordt dat ook zo gevierd. Dus eigenlijk het binnenhalen van de oogst wordt gevierd. En men herdenkt de voorouders. Dus een ganse week lang gaat men in de straten dansen en speciaal eten en zo. Wij gaan dat hier 1 avondje doen. Als je hier wandelt, en 's avonds gaat dat nog meer opvallen, je ziet nooit een overzicht, je hebt nooit een overzicht van de Japanse tuin. Elke pas die je doet, krijg je een ander beeld. En er zijn altijd heel veel verborgen plekjes. Wat ook noodzakelijk is achterom te kijken. De meeste mensen kijken alleen maar vooruit, maar achterom kijken is ook eens nodig. Nu woensdag zal de tuin geopend zijn van 8 tot 11 uur 's avonds. Een echte aanrader voor tuingenieters.